goede kans dat dit de auto is die bij u past. Deze Alfa Romeo is van het bouwjaar 2019. Met een 4-cilinder benzinemotor en een automatische transmissie beschikt deze Alfa Romeo over uitstekende prestaties. In het interieur benadrukken sportstoelen en een sportstuur het sportieve karakter van deze Alfa Romeo. De uitrusting bestaat verder onder andere uit keyless entry, een start-stop systeem en 20-inch lichtmetalen velgen. Wilt u meer weten over deze auto? Neem dan contact met ons op voor een proefrit.